in het wit trouwen of kan dat niet meer? Ik ga wel in het wit trouwen. Dus misschien. Hé, hey, wat is het leukste wat je vanavond hebt gezien? Nou, ik ben eigenlijk net, dus ik weet het eigenlijk niet. Maar de shows eromheen vind ik gewoon onwijs leuk. Oké, okay, ja. En kom je nog voor speciale DJ's of speciale acts? Nee, dit jaar niet. Nee? Nee. Gewoon lekker meegaan met de beat en dan komt het allemaal goed. En wat vind je van de aankleding dit jaar? Ja, vind ik leuk. Het is geloof ik Griekse stijl. Ik weet niet zeker, maar ja. Hartstikke leuk. Grieks vind je wel leuk? Ja, heel leuk. Ja, zeker weten. Nou, heel veel plezier nog en bedankt dat je met ons wilde praten. Ja, dan gaan we ook. Live on Sensation. Oké, dankjewel. Dank je. Ik sta hier met drie mega kanjers van mannen. Zijn jullie vanavond met z'n drieën hier? Ja, ja, met z'n vijven. Musketeers. Waar komen jullie vandaan? Amsterdam. Het is de vierde keer dat we er zijn en het is altijd helemaal top. Is er nog een verschil met de andere keren? Ja, ik vond het vroeger leuker, maar nu is het leuk. Je vond het vroeger leuker? Het was een beetje underground, een beetje ontspannen spreken. Nu is het redelijk druk, maar toch. Is top. Goed zo. En we gaan helemaal los, hebben de hele tijd naar uitgekeken. Hebben jullie lang voorbereidingen getroffen qua kleding en dat soort dingen? Ja, het ziet er helemaal gesteld uit. Helemaal gekleed. Dus we zijn er helemaal klaar voor. Dus laat het af maar komen. Ja, ik zou je zeggen, ik zou gisteren niet eens gaan. Dus ik heb vandaag een kaartje geregeld en nu sta ik hier. Dus dat is ook wel leuk als je zomaar naartoe gaat ineens. Ja, je make-up ziet er ook fantastisch uit, moet ik zeggen. Ja, dankjewel. Heel veel plezier nog alle drie. Ja, oké, okay, dankjewel. We need a DJ who knows how to deal with hot emotions. The fun's just beginning. Here is Paul Van Dyke. Ik liep die! Hou je ook van Paul van Dijk? Ja, hij is echt heel goed, dus
hoe dansen jullie op hem? Raar, mijn ogen zijn een beetje raar. Maar... Er zitten hele mooie ogen onder. Die heb je zeker hierboven gekocht. Wat zeg je? Die heb je hierboven zeker gekocht. Nee, die heb ik 4 jaar geleden op Dance Valley gekocht. Oh, Dance Valley, mogen we niet noemen. Nee hoor. Kijk. Hey, en hoe vind je het tot nu toe? Ja, geweldig. Ja, ja? Echt mooi. Ja. Maar je hebt wel een zilveren topje aan. Ja, weet ik. Ja. Beetje smokkelen. Zeg je? Een beetje smokkelen. Ja, dat wel. Diamantjes smokkelen. Ja. Ja. En wat heb je allemaal al gezien? Wat voor toffe dingen? Ja, ik vind gewoon alles. Gewoon de mensen zien en zo. En lichten. Ja, geweldig. Ik vind het echt mooi. Ja. Nou, heel veel plezier nog. Ja, dankjewel. En lekker dansen. Ja, zeker. Oké. Okay. Ja,
dansen. Nou, yes! Heb je er een beetje naar je zin? Ja, onwijs. Heel graag. Hoe heet je? Sylvia. Sylvia. Ja. Nou, we gaan eens even kijken wat je allemaal aan hebt vandaag. Wit, hè? Wit. Wit, ja. Hele goede keuze. Ja, ja, ja. Was het moeilijk om dit bij elkaar te zoeken? Nee, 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 helemaal niet. Heb je nog wat nieuws gekocht voor Sensation? Nee. Nee. Want we hadden in eerste instantie helemaal geen kaarten. Ik heb op het laatste moment nippertje op internet nog kaarten gehad. Oh, te gek. Dus ja, ja, ja. Oké, okay. En je hebt mooie glitters op je buik. Ja. Mooie ketting, die is dan groen. Die is wel nieuw. Okay. Ja. Ik wist het wel. En je staat lekker op Paul van Dijk te dansen. Vind je dat een goede DJ? Ja, heel goed. Ja. Ja? En is het de eerste keer Sensation? Ja. En wat vind je ervan? Ja, heel gaaf, heel mooi. Hele mooie entourage. Dan snap ik waarom de kaarten zo duur zijn. Jongensjacht.
Maar ben je ook wel een Engeltje? Ik ben een heel lief Engeltje. Ja? En hoe uit dat zich? Ja, ik ben voor iedereen heel lief. Altijd. Voor al deze mensen? Ja, voor al deze mensen. Ja. En wat vind je ervan van de avond? Ja, volgens mij is het drukker dan vorig jaar, heb ik het idee. Maar ja, ze zijn altijd leuk, hè? Dus. Ja. En wat vind je er vooral zo leuk aan dan? Dat iedereen in het wit is. En de goede DJ's. Nou, heel veel plezier nog. Dankjewel. Ik ben best wel wat gewend. Maar dit is toch wel relaxed. Vorig jaar was het uitverkocht. Ik kon geen kaarten meer krijgen, ook op internet niet meer. Dit jaar waren we er vroeg bij. Ja, super. Je zegt relaxed, maar je ging nogal uit je dak. Ik was nogal aan het dansen. Ja, maar daar kom je hier toch voor? En de chickies, hoe is het met de meiden? Ja, op zich wel goed. Heb je ook tijd ervoor om naar de meisjes te kijken? Of ben je alleen maar aan het dansen? Ja, ik moet je eerlijk zeggen dat ik alleen maar kom om te feesten. Ik ben nooit zo bezig met de omgeving. Ik ben alleen maar bezig met dansen. En wat vind je van de omgeving? Want het ziet er prachtig uit. Ja, het is super mooi aangekleed. Heel goed georganiseerd. Absoluut. Nou, heel veel plezier nog en bedankt. Ja, dankjewel. Gaaf. Ja? Ja, echt. Want, als ik mag opmerken, je bent een wat oudere bezoeker, maar je doet nog lekker mee. Ja, tuurlijk moet er ook. Ja. De hype is zo mooi, hoor. Wat zeg je? Alles is gewoon geweldig. Ja. Perfect, ja. En wat vind je er zo geweldig aan? Hè? Wat vind je er zo geweldig aan? Alles gewoon, alles. Gewoon alles. De meisjes, de acts. Alles.
schitterend. Ja. Je hebt er gewoon geen woorden voor. Nee, precies. Nou, ga lekker genieten. Dankjewel, doei. Dank. Jazeker, we zijn met z'n zessen en we hebben het enorm naar onze zin. En wie zit er allemaal bij die Happy Six? Deze, Rumba. Helemaal goed, helemaal geweldig. Is dit je eerste sensation? Nee, de tweede keer. Okay. En wat vind je ervan dit jaar? Ja, ik vind het helemaal geweldig. Alleen beter te druk. Beter te druk. Te druk? Ja, het is net iets te druk, maar wel goed. Maar dat betekent dat er ook meer vrouwtjes zijn. Dat is helemaal goed. Ja. Mooie wijpen, ja zeker. En wat ga je nog af en toe vanavond? Alleen maar dansen.
Dream and Slees. Leuke dingen, jongens. Leuke dingen. De danseres aan het plafond. Helemaal goed. En de mooie mannen op de boksen daar ook. Zijn jullie een beetje op mannenjacht? Nee. Ja, ik wel, ja. Ja. Oproepen, alle vrijgezellen. Alleen mannelijke. Nou, er zijn genoeg mannen. Ja, absoluut. Ja. Nou, nog heel veel plezier en scoren, zou ik Dank zeggen. Dank je wel, ja. Gaan we zeker doen. En laat ons het dansje zien. We'll be right back.
duimpjes op, maar jij slaat helemaal de bom. Ja? Ja, hartstikke bedankt. Ik had het eigenlijk ontworpen voor vorig jaar. Ik wist niet eens dat dit jaar het Griekse thema zou zijn. Dus ik ben helemaal verrast en ik sta er middenin. Ik pas er gewoon goed bij vanavond, ja. Ja. Heb je het zelf ontworpen, het shirt? Ik doe de ontwerpen doe ik zelf. Maar mijn oma die maar heeft de hele leven lang artiestenkleding gemaakt. En die heeft dit uiteindelijk voor me gemaakt. Je oma heeft hele scherpe nagels, zeker? Ja. Gewoon veel ervaring, denk ik. Oeh. Aparte relatie heb jij met je oma. Ja, ja, ja. Die mensen moeten ook jong blijven. En hoe vind je het vanavond? Ik vind de presentatie echt top. Mooi aangekleed. Beter dan vorig jaar. Wat vind je er zo mooi aan? Dat je dit keer beelden erbij hebt. Pilaren erbij. Het is gewoon wat groter. De barren zijn mooi aangegeven in het thema. Gewoon echt top. Mooi feestje. En wat ga je nog allemaal doen vanavond? Nou, vanavond ga ik gewoon lekker uit mijn dak. Maar ik ben er natuurlijk volgende week weer. Ja. Ja, echt geweldig. Joji Biermechanica, dat wordt hem. Volgende week dan pas, hè? Ja, volgende week, ja. Ik kan haast niet wachten, maar goed. Dit is ook heel mooi. Geweldig. Ja. Oké. Okay. Nou, nog heel veel dansplezier. Ja, oké. Okay. Over en out. Hey.
Benjamin Bates. Hoe ging het? Super. Ja, wat moet ik nog meer zeggen? Moet je kijken. Wat een spektakel. Zat je lekker in je set? Ja, absoluut. Ja, het is een beetje moeilijk dat je niet alle mensen overal ziet. Het is een klein beetje automatisch proten. Je weet dat het werkt en dat probeer je maar te laten gebeuren. Maar ik vond het super. Dit is eigenlijk een beetje een release party voor je nieuwe album. Sorry, nog een keer? Dit is een release party voor je nieuwe album. Zo zou je het kunnen zien. Ja, een leuk feestje toch, of niet? Hè? Ben je ook op vorige Sensations geweest? Ja, als toeschouwer. Slechts op bezoek. Ik ben bij Marco eens kijken natuurlijk. Maar wat vind je van deze aflevering? Ja, het is heel moeilijk te zeggen. Je beleeft het nu van zo'n andere kant. En bij Marco ga je natuurlijk wel mee en hij gaat backstage en je kijkt wat er allemaal gebeurt overal. Maar je gaat niet het podium op met je platenkoffertje en dat is heel heftig. Ja, voor mij is het natuurlijk helemaal geweldig. Maar ja, wat kun je erover zeggen? Goed, die adrenaline die door je lichaam giert, wat ga je ermee doen? Ga je nog een beetje feesten hier vanavond? Nou, eerlijk gezegd ga ik naar huis. Want ik ga morgen naar Werchter in België, Rock Werchter. En dan ga ik nog even lekker die adrenaline kick doorgooien. Okay. Ik hoop dat je een heel fijn en lang weekend hebt. Hoop ik ook. Dankjewel. Alsjeblieft.
sensation. Look around you. See the excitement. Put your hands together and give him a devastating applause.